De koe? Je zei groen in plaats van blauw. Ja, dat klopt. Maar heb je de koe? Ja. Renske, een stichting speciaal voor de ziekte. Waarom is een stichting nodig? Dat is nodig om onderzoek van elkaar te boksen. Want het is een hele zeldzame aandoening. En dan steen je toch onderaan de lijst. En dan maak je toch wat dwan om dat er actie komt. Ja. En wat hij hem nodig? Nou, in eerste instantie €50.000 om het onderzoek op te starten. En wat er nu nog nodig is om steeds maar de diepte in te gaan of als er iets een trobbraak is, dat hopen we vanzelf op. En ja, dan zal er misschien wel weer meer actie nodig zijn. Maar in eerste instantie is om te beginnen €50.000 nodig. Dat is het toch het UMCG tien us zijn. Want nou, wij hier heel erg zo van, wij willen graag structureel onderzoek. Dus dat er echt constant mooi dwaande is. Dus het liefst een arts die daarop promoveren wil. En toen heb ik met het UMCG contact gehad en zij zeiden, nou dan is om dat van elkaar te boksen is €50.000 nodig. Dus, want ze ben ik wel bereid om zelf nog een deel erbij te doen. Maar er is toch een startkapitaal nodig om het in gang te zetten. Doe je voorzichtig, lieverd? Onderzoek door het vaak heel lang. Ja. Maar wat voor eegmerk hast het opzet? Nou ja, natuurlijk wel met het oogmerk dat Luna no size is. En ik heb toch, nou misschien wordt het zien hier voordat er echt resultaten binnen of dat we er wat mee kennen. En dan is Luna 16 en dan heeft ze nog een kans voor een beter verin als wat er is als we niks doen. Ze nemen dit ik wel een beetje de Friese ziekte. Waar komt dat bij? Nou, de ziekte komt voornamelijk voor omdat in Friesland, daar het Frieske voorouders al leren van het grootste pad. En daarom is het wel in deze regio dat ze dat zou nemen. Want als die in de stamboom saffelen iets van 2600 jaar ongeveer waarom is, dan komt het toch al hier dat het hier ontstaan is in deze regio. Heb je enig idee waarom? Nou ja, ik denk dat de vikingen het hierheen gebracht hebben. Dat is ook wel wat ze veronderstellen. Maar ja, om dat echt al uit te zieken, nou ja, dat is een heel werk. Maar dat is wel wat een aantal mensen ik eens kreun hebben. Dat het door de vikingen hierheen gebracht is, maar hun overwinningen. Maar het gen is al jaren muteerd. Dat is al volle jaren gebeurd, maar ja, die vikingen die ben hier komen en zo is dat muteerde gen hier komen. Kerst in het kwart jaar wat het ziektebeeld inhoudt. Het ziektebeeld houdt in, het begint meestal om 2-jarige leeftijd. Dat is van wat gebeurt er, hè? Want je bent in de veronderstelling dat als baby zijnde, dan verneem je er net een soort om. Dan ben je in de veronderstelling dat alles oké is. En op 2-jarige leeftijd krijg je een heel soort been, een heftige infectie. En dan begin ze heel erg te trillen. En dan denk je van, wat is er aan de hand? Daar begint het mee. En dan is het voorin dat steeds verder de functies aannemen. Het praten wordt lastiger, dat merken we aan Luna ik al. Het rennen wordt moeilijker. En Luna kon toen ze 12 weer gewoon draven. Nou, dat is nou alleen nog maar mogelijk met een rollator. Dus al die functies die nemen gaandeweg aan en de vermoeidheid neemt daar, de schokken nemen daar, want er komen een heel bot schokken. Luna die had ik al echt blackouts, dat ze achterover valt. En dat zijn al je symptomen die daar nemen. Dus epilepsie, stuurloosheid, dat ze net rennen, goed het evenwicht bewaren kan. Er komt dan, de meeste komen in een rolstoel. En uiteindelijk zit je gewoon, wil je toch, er zijn er wel mensen die bedlegerig worden, omdat het net meer, of gewoon vast in een rolstoel zitten. Dus dat is wel het beeld. En dan, dat vind ik wel wat moeilijk om te zeggen. De levensverwachting, dat verschilt heel erg bij hoe het zich manifesteert, steeds maar. Want de vorm is bij de inje milder als bij de oor. Dus daar hing het dan ik van al. Ja.
Wat hadden die maar jemers ouders dienen? Want dat is natuurlijk een gruwelijke ontdekking als je op 2-jarige leeftijd dit ontdekken. Nou ja, wij wisten toen ze 12 waren, wisten we dat er wat onder de hand wie. Maar wat het precies wie, dat wisten we net. En toen zeiden de artsen eerst van, ach, daar groeit ze wel doorheen, want dat is gewoon toch een virus dat ze zo. Dus dat het heel lang, die aanloop, het heel lang worden eigenlijk. En pas toen Luna trein heel wie, toen kwamen we erachter dat het Noordzeeziekte wie. En ja, dan kom je echt in een heel diep verdriet. Want je hele toekomstbeeld verloren. Ik denk dat alle ouders hun benen alles gunnen in de wereld. En dan besef je dat oors erin gaat. En dat voor uw dochter geen leuk toekomstbeeld is. En dat is gewoon verschrikkelijk. Ja. Het is een jinnige baan. Ja. Is het, ik zei dat orenbaan het automatisch krijgen, of is dat wel wachtje? Dat is net automatisch, maar het is wel zo dat mijn man en ik allebei dit gemuteerde gen hebben, zeg maar, die DNA-afwijking. En als dat zo is, dan is de kans 24% dat je been het krijgen, dat het echt steeds maar manifest wordt. Er is 50% kans dat je het oerdragen, de drager binnen. Nou, dat ben ik. Daar heb je op zich net zo'n volle last van. Daar heb je helemaal geen last van oudsten. Behalve dan dat je het weer om je been aan kennen. En er is 24% kans dat er niks gebeurt. Maar ja, als je drager binnen en je treffen in je die ik-drager is, dan kan het dus weer zich manifesteren. Dus dat heeft wel gevolgen. Wisten jullie dat? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. En Jaap ik net, mijn man net. Nee, dat is het. Je weet helemaal net dat je dragen binnen. Want wat ik al zei, je verneemt er niks van. Dat weet je net. Maar dus dat wisten we net. Nee. Wat kan er op dit stuit dan niet worden? Nou ja, alleen maar symptoombestrijding. Hè. Luna die had bijvoorbeeld blackouts. Hè. Die had ze 2 keer hoorn, maar en ik had wij haar geen medicijn jouwen, dan begint ze heel bot te schokken. Dus wat je doet is de schokken onder controle proberen te krijgen, wat net slaget, hè, dat slaget net helemaal. Dus het ben met name medicijn en ergotherapie te zien van nou, hoe kun je dan, hè, dat ze. En Luna die begint nog maar schreeuwen op squallen, zit in groep 3. Ja, dan moet je een bepaalde pen hebben, een bepaalde pennengrip, onpast materiaal. Dat zijn al je dingen die je dwang kunnen om toch te zwaar ging dat je mooi dwang blijven kunnen. Hè? Want dat vind ik het allerbelangrijkste, dat je gewoon mooi dwang kunnen in de maatschappij. Ben je leuk dat er net meer onderzoek naar die wordt ontnota? Ja, ik ben de ambitie dubbeld in. Ik vind het wel heel spietig dat het onderzoek dat voornamelijk alle je gaat naar de veel voorkomende ziektes. Dat snap ik wel weer, dat begrijp ik heel goed, want daar ben je een heel grote groep mensen mooi. Maar het is wel zo dat het verdriet wat wij hebben, dat is wel lieke groot. Maar de aandacht is minder en ik in onderzoek en dat schuurt wel vanzelf. Nou zie je €50.000 om het onderzoek van de groen te krijgen. Is het daarmee clear of kan er nog wel volle meer achterwij komen? Ik kom het UMCG om daar uitsluitsel over te gaan. Want zij maakt uiteindelijk het onderzoek dwan. Dus dat vind ik een beetje lastig om te beantwoorden. Maar zij heeft wel zo'n, dan kunnen we het opstarten. En daar begint alles mooi. Hè? Als de start komt in en dan kun je iemand op promoveren, dan dat is gewoon al heel mooi dat er iemand daar constant mee bezig is. Mensen die er meer van weten willen, wij kunnen niet lonen. Die kunnen zien op de website. We hebben een website maken van de stichting en dat is noordzeeziekte.nl. Ja, waar hoop je de komende 4 jaar op? Op een doorbraak die het leven van uw dochter gewoon mooier maakt. Ja, daar hoop ik echt op. En ik voor de orenpatiënten, hè, want Loen is net alleen nog.